mama, help. Nooit meer. Ik ben echt een bezig. De volgende bestemming staat niet op dit bord en zal er ook nooit op staan. Er is maar één mogelijkheid om naar dat land te gaan en dat is vanuit China. Waar gaan we naartoe? Naar dit land. Hier hebben wij 3 jaar aan gewerkt en nu is het officieel. Ik vertrek naar Noord-Korea. Noord-Korea is nog altijd een van de meest onvrije landen ter wereld. Het land is sinds de scheiding van Zuid-Korea geleid door 3 generaties dictators die hun volk volledig gebrainwashed hebben en van de rest van de wereld hebben vervreemd. De leiders zijn God. De rest van de wereld en vooral het Westen is slecht. Als we iets van Noord-Korea horen, is het dat ze dreigen met een raketaanval of dat er weer een of andere waanzinnige wet is verzonnen door hun leider. Gezellig dus. Maar je kan er wel op vakantie gaan. Noord-Korea laat toeristen toe, onder bepaalde voorwaarden wel te verstaan. En één daarvan is een tussenstop in Peking. Elke toerist die naar Noord-Korea komt, is verplicht om in een erkend reisbureau te werken. In mijn geval is dat Koryo Tours, die zijn gevestigd in Peking, in China. En echt waar, dat heeft maanden geduurd om samen met hen een reisschema op te stellen. Dat mogen we filmen, dat mogen we niet filmen, dat moeten we filmen. Enfin. Bovendien is elke toerist die naar Noord-Korea komt ook nog eens verplicht om een briefing te volgen. Want een bezoek aan Noord-Korea zit vol met do's en met don'ts. Simon Cockerell werkt al jaren voor Koryo Tours. Hij zal me ook de briefing geven. Hi. Hi. Hi, Simon. My name is Tom. Hi, Simon. Nice Hi. to meet you. Nice Come to on meet in. you too. Come on in. Wow. Looks like a teaching class. So this is the room we invite all the tourists traveling to come here and listen to a briefing about what to do and what not to do. Yeah. Mostly what not to do. Really? That's the main thing. The first thing to remember is that the guides we have with us all the time, 2 guides and 1 driver, they are basically our mummy and daddy. Mm-hmm. So they're responsible for everything we do. They're not from the government, they're not from the Gestapo or the KGB or anything like that. So they just interpret the rules, basically, rather than making them. But through our action or inaction, we can cause some problems for them. So there are 3 main ways to avoid doing this. Number 1 is photography and filming. You have to ask them every time we want to film. The second thing is they say for your own safety, you can't wander off or go anywhere alone. But what there is, late evenings, early mornings, you're free to go wherever you like within the bounds of your hotel. So not much free reign, to be honest. And the third thing is it would be best not to make any overt criticisms of the people they hold most high. So the founder of their country, Kim Il-sung, who they call the General Kim Jong-il, and the current leader, Marshal Kim Jong-un, they take those guys very seriously. Can I freely talk to people? You can. It's difficult in practical terms, language barriers and culture barriers and so on, but you're allowed to do that. Again, the main barrier, though, is that people just aren't used to being approached by some random guy on the street, especially a foreigner. What's the worst thing about it? The worst thing, well, finding the truth at the heart of North Korea is very hard. It's what everyone looks for, but it's like peeling an onion. You go there with 100 questions and you come back with 1,000. Okay, I'm ready to go. Let's go to Pyongyang. Ja, super. Dat is duidelijk. Simon zal me trouwens vergezellen in Noord-Korea. Dat doet hij met elke reis die hij daar organiseert. Op de luchthaven van Peking neem ik mijn laatste vlucht. De enige vliegtuigen die op Noord-Korea vliegen zijn die van Air Koryo, de Noord-Koreaanse luchtvaartmaatschappij. Volgens Skytrax, een organisatie die de luchtvaart bestudeert, de slechtste en gevaarlijkste blijven dan ook vliegtuigmaatschappij ter wereld. Maar ik heb de indruk dat die reputatie wel wat overdreven wordt. Ongevallen komen eigenlijk zelden voor bij Air Koryo en de laatste jaren heeft de overheid serieus in luchtvaart geïnvesteerd.
Ook hier aan boord lijkt het me op het eerste gezicht een perfect normale, moderne luchtvaartmaatschappij. De bestemming, die is andere koek. Pyongyang, de hoofdstad van Noord-Korea. 800 kilometer van Peking. Na een uur vliegen staan we zonder 1 keer neer te storten aan de grond. Het avontuur kan beginnen. Eindelijk. 3 jaar, hè? 3 jaar hierop gewacht. Valt me wel mee allemaal. Ik bedoel, het is modern. Valt me goed mee. Even buiten de luchthaven staan de 2 gidsen me al op te wachten. Hello. Hi, sir. Hi, my name is Tom. Hi. How are you? My name is Tom. Very good, yeah. thank you. Welcome. Hi, man. Nice to meet you. Hi, my name is Tom. Hi. So what's the plan? So we will just firstly on the bus. We will just heading to our Yanggakdo International Hotel Okay. to check in. Okay, very good, very good. That's the first night. That's the first night. Okay. Very good. Yeah. This one is quite heavy. Yeah. Yes, heavy. Met 1 chauffeur en 3 gidsen rijdt het busje me naar het centrum. What's the guy's name? What do we call him? My friends, what would you like to be called? Please call me Mr. Lee. Mr. Lee. Yeah. Okay. So Mr. Lee, and you are? I'd love to be called Honey. Honey? Really? Possible. Possible. So we call you Honey all the time. Okay. Morning. Then you can How are you, honey? you can call me Darling. Darling. Okay. No problem. Why not? Ze vallen precies wel mee, mijn gidsen. Maar voor ik naar het hotel mag, doen we wel nog 1 verplichte tussenstop. Ik krijg meteen een bos bloemen in mijn hand gestoken. You know hold this flower like this? And then the top? I have to keep it in my right hand. Yeah. And like this. You can hold it like this. Like this. You hold a baby. Mijn eerste activiteit. Een bezoek aan de standbeelden van Kim Il-sung en Kim Jong-il. De eerste 2 leiders van Noord-Korea en respectievelijk grootvader en vader van de huidige leider. First we further go up there and we make a line, horizontal line, and before we going approach the statue. Okay. And first we approach it close to the statue and present the flower, and then we make a group bow. We show respect to the leaders. Een hele procedure dus. En ook voor de cameraploeg zijn er duidelijke richtlijnen. When you take picture, please be careful to take whole size of the statues. Whole size. Yeah, whole size. No, please don't cut. I mean, when you just take the picture of the statue, whole size of the statue, okay? The whole statue. The whole statue. The whole statues. Wat zijn we hier eigenlijk allemaal aan het doen, jongens? Okay. Then we go back to the people. Okay. Sunglasses on. Oh, sorry. Show respect. Ik weet niet of ik echt verplicht ben om hier als Belg bloemen neer te leggen, maar ik heb geen zin om nu al te beginnen discussiëren. Dit is duidelijk een belangrijke plek voor de Noord-Koreanen. In de korte tijd dat we hier staan, zien we honderden mensen passeren en groeten. Ook een pasgetrouwd koppel. Ik probeer hen meteen wat te vragen. Hey. Chukkamida. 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 Why did they come here on their wedding day? 결혼식 날에 위대한 김성 대우스리가 김재일 대우스리에게 먼저 인사드리는 것은 우리 조선 민족의 인사 리법의 하나로 되고 있습니다. And what are you going to do today? 결혼식장으로 They're holding the ceremony, Yeah. wedding ceremony. Can you ask them? Don't they dance on the wedding day? They have a party? 결혼식 할 때 춤도 추나무로. 춤도 추는 Yeah, they dance. Yeah. Wish you all the luck. Thank you. Thank you very much. Wish you luck. Ik heb al vlottere gesprekken gevoerd. Als dat de manier is waarop we hier met iedereen gaan moeten praten, hou ik mijn hart vast. Als we verder rijden, begint de avond al te vallen en nog ergens stoppen is duidelijk geen optie. We worden netjes afgezet aan ons hotel. Voilà.
Dag 1 in Pyongyang, Noord-Korea. Buiten wat standbeelden en deze gigantisch hotel hebben we nog niet veel gezien. We mogen hier trouwens ook niet buiten. Dus ja, ik denk dat Simon het al zei in Peking. Dat zal niet gemakkelijk worden om bij die Noord-Koreanen door te dringen. Als je ziet wat dat koppeltje er net te vertellen had, veel was dat niet. Hè. Enfin, we zullen wel zien. Morgen staat er een zware dag op het programma en je zit boordevol. De volgende dag begint met een rondrit door Pyongyang. Het busje brengt me van monument naar monument, allemaal even bombastisch. Exact wat je verwacht van Noord-Korea eigenlijk. Een verheerlijking van hun leiders en het regime. En ook de uitleg bij al die monumenten is niet om over naar huis te schrijven. Cijfers en symboliek, dat vinden ze hier heel belangrijk. It's beautiful, hè? Yeah, beautiful. So this monument is 30 meters high and 61.5 meters wide. And this figure, 61.5, is symbolized June the 15th, the day when the North and South had a public joint declaration. Okay. This is all very symbolic. Even the width of the monument is symbolic. Maar het gebouw dat qua symboliek echt alles slaat, is de Yuche Tower. The whole tower is 170 meters high. So this is the tallest stone tower in the world. Oh, is it? It is. And the bricks of the tower bodies the number of days of the great leader's life up to 70s. So the body has 25,550 pieces of granite. So this is just the number of the days of the great leader's life up to 70s. Really? Yeah. So 1 year has usually 365 days, right? So multiply by 70, we could get that number, 25,550. En ook het opschrift bij de toren klopt volledig. Ik blijf knikken en glimlachen. 12 standards represents 1912, which is the year the president was born. And 4 meter high and 50 meter long stone. So 4 by 15 means April the 15th. Just Really? birthday Again? of the president. Very good. Upat. Yes, so much for my presentation. It was very nice. Thank you. A lot of numbers. I'll have to study to remember them. So this is our principle, whenever we build the monuments and structures, we have to put the symbols to that. Yeah, I have the impression. It's clear. Maar het uitzicht bovenop de toren is wel interessant. Dat is het Yangdak-to Hotel, dat is ons hotel. En je ziet heel duidelijk dat het strategisch op een eiland is gezet. Dus wij mogen daar s'avonds niet af en alle toeristen zitten in die blok. Op die manier hebben ze perfecte controle over waar dat iedereen zit. Straf eigenlijk. En volgens mij echt bewust over nagedacht. Na de middag wordt de tour hopelijk echt boeiend. Dan rijden we naar de grens van Noord- met Zuid-Korea. De zwaarst bewaakte grens ter wereld. It's the front line in the division of the country. So that's where. So it's a frontier. DPRK, yeah, it's a frontier. It's where the DPRK soldiers and soldiers from South Korea face off against each other, really. And it's been that way since 1953. De oorlog tussen Noord- en Zuid-Korea eindigde in 1953 met een wapenstilstand. Maar het was geen oplossing van het conflict. Beide landen erkennen elkaar niet en aan weerszijden van de grens staan de legers nog altijd klaar om elke aanval af te slaan. Beide landen hebben wel afgesproken om in een zone van 2 kilometer aan elke kant van de grens maar een beperkt aantal soldaten en wapens toe te laten. De DMZ, de gedemilitariseerde zone. So it can be very tense. So I think Bill Clinton said it was the scariest place on earth, he said. Yeah, he did say that. I guess, you'll find when you go there that actually it's kind of calm and fairly peaceful. It's one of those things where it's scary if you imagine it to be scary. Maar zo vreedzaam voelt het hier nu toch ook weer niet. De camera's in het busje moeten uit. De regels om te filmen zijn hier nog strikter dan in de rest van het land.
this spot here is a bit sensitive, so So we don't film? you need to be a bit careful. If somebody comes along and goes, it means Stop it. that means that's soldier speak for stop. Oké. We krijgen er ook nog een andere gids bij. Een soldaat van het Noord-Koreaanse leger die er niet mee lacht. 여기선 좀 촬영하지 않게 해주세요. 보초막이랑 보이는데 일부러 촬영기 이렇게 막 돌리게 하지 마세요. 촬영기구 강조해줘서 초소도 얼굴 하면 이거 군인들인데 촬영하죠. Het eerste wat ik te zien krijg is de plaats waar Amerika en Noord-Korea onderhandelden over de wapenstilstand. Onze gids blijft zijn eigen sympathieke zelf. 그래서 여기가 1953년 7월 27일 역사적인 정전협정 장식이 진행된 장소입니다. 만약 미국이 지난 조선 전쟁의 교훈을 망각하고 또다시 침략 전쟁을 도발한다면 우리는 하와이와 감도뿐 아니라 미국 본토에 있는 미 군사 기지들을 흔적도 없이 없애버릴 것입니다. So he means to say the DPRK is not afraid of the US? No, we are not afraid. We are ready to crush and smash them out. De oorlog is voor de Noord-Koreanen duidelijk nog altijd heel reëel. En ik moet zeggen, als we naar buiten gaan en ik de grens zie, snap ik waar dat vandaan komt. 저 앞에 보십시오. 미군의 총알바지 계례군이 앞에 서서 군무를 서고 뒤에서 미군 병사들은 우시대면서 놀고 있는 걸 보죠. And the Americans are just behind the corner hiding there, looking at us. Kun je dat zien, Nico? Die Amerikaanse soldaat staat vlak achter het hoekje echt zo te piepen. 이 작업 위장벌 해석깔이 입고 왔다 갔다 하는 것도 미군 병사들이란 말이에요. 미국 병사들이 우리 대해서 이게 무서워하나. Do you ever talk with them? Because you speak the same language. Do you ever say something? 베트남성 병사들하고 가까이 있으니까 이렇게 근무 선언 중에 이야기를 할 수 있는. 우리는 이야기 파도 미군 병사들한테 계례군들이 욕을 먹고. Onwaarschijnlijk is dit toch. Dat dat nog altijd bestaat, dat dat in stand gaat worden. Dat is onvoorstelbaar. 그럼 요 마당에 내려서서 요거. Move all together. Move all together. De blauwe barakken zijn hier geplaatst door de Verenigde Naties om vredesgesprekken in te voeren. Wapens zijn in deze zone verboden, maar de vijand staat dus eigenlijk vlakbij. Wat een rare gevoel is dat. Ze staan aan de andere kant gewoon ook naar ons te kijken. De blauwe barakken liggen pal op de scheidingslijn tussen Noord en Zuid. If you come around this side, Yeah. here we're still in the DPRK and now South Korea. Here, desk. This is on the military demarcation line. 여러분들은 오직 이 건물 안에서만 북한함으로 자료에 오고 갈 수 있습니다. 저기 전시된 깃발은 미국이 조선 전쟁에 참전시킨 나라입니다. I'm afraid to tell that our flag is there too. He's okay with that? 그 깃발이 있지만은 자기네들 이렇게 이름나 물어봅니다. 뭐가 이름나? 그러니까 자기들에 대해서 어떻게 생각하는지. 뭐 선배들이 그렇게 했다고 해도 나는 세계 평화 안정을 보장하고 또 외세의 간섭 없이 우리 민족끼리 평화 통일을 이루가는데 절대적인 지지할 인도성을 표시하면 나는 당신을 나쁘게 보지 않습니다. Okay. So can we make peace here now then? Thank you very much. Thank you for the explanation. Thank you. 감사합니다. Ik heb mijn gids toch even kunnen ontdooien, maar echt gezellig is het hier niet. De wapenstilstand is al 60 jaar oud, maar hier lijkt de oorlog elk moment te kunnen uitbreken. Mijn volgende stop is het Oorlogsmuseum. Hello, man. My name is Tom. Nice to meet you. Nice to meet you. What's your... Welcome to our museum. Het Oorlogsmuseum is bedoeld om de superioriteit van het Noord-Koreaanse leger in de verf te zetten. Ik word meteen naar de hangars geleid, want daar staat de oorlogsbuit. Okay, so here you will see some of the trucks and different types of the artilleries and some of the US tanks captured. And here we even displayed some of the planes which were shot down by our anti-aircraft gunners and the pilots during the war. Ook hier is mijn gids trouwens weer een soldaat. En ze is echt trots op wat hier staat. Do you think if it would ever happen again that you would again be victorious? Yes, of course. We are all sure about that. We will be ever victorious as long as we have the Marshal Kim Jong-un, the great leader, in high esteem of our revolution and our people. Do you think without a grand leader it wouldn't have been possible? Of course not. Without him, we can't even think about the victory. Even the people are strong and the army is strong. Without the great leader, you can't fight well. Fight bravely. So the role of the leader is very important. So You seem very proud of your leaders too, huh? yes, of course. They
they gave us glory, okay, to our nation, to the Korean people, yeah. And in our country, everyone, once they were born, yeah, they all grew up under the warm solicitude of our leaders, okay. So we all regard them as our parents, and they also give us the warm love, yeah. How do you see the future here? I think our future is brilliant as we have the great leader, yeah, now, Marshal Kim Jong-un. So we see now the further development in the constructions and everything in our revolution, and yeah, everything. How do you see your future? What do you mean? My future? Yeah. My future? Yeah. I'm very happy, yeah. In the future too, yes. Okay, thank you. You're welcome. Dit is wat ze noemen indoctrinatie. Als mijn vragen trouwens iets persoonlijker worden, stokt het gesprek helemaal. Voilà. Dat is eigenlijk een beetje wat je kan verwachten als je naar Noord-Korea komt natuurlijk. Hè. Het was vandaag niet veel meer dan propaganda, veel oorlogstaal en militairen die indruk moeten maken. Maar veel gewone mensen heb ik nog altijd niet gezien. Hè. Dus ik ben eens benieuwd. Morgen nemen ze ons mee naar minder officiële aangelegenheden. Wat dat wil zeggen, hier in Noord-Korea, dat weet ik niet. We zullen wel zien. Ik ben eens benieuwd. Tot morgen. De volgende dag is het Liberation Day. Vandaag wordt de overwinning op Japan in Wereldoorlog 2 gevierd. En inderdaad, er is leven op straat. De agenten doen extra hun best en de sfeer lijkt ook echt uitgelaten. Noord-Koreanen werken 6 dagen op 7 en de straten zijn hier meestal opvallend leeg. Maar vandaag dus niet. Vooral de parken zitten helemaal vol. Er staat zelfs een schietkraan. Mijn gids, Mr. Lee, daagt me uit. Helaas heeft bijna iedereen hier legerdienst gedaan, dus winnen is niet echt een optie. Het is niet te geloven dat dit ook Noord-Korea is. Iedereen lijkt zo op zijn gemak. En ik word zelfs uitgenodigd door een van de picknickers in het park. How you doing? Tom. 건배! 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 이 나라 사람들이야. 벨기코. We come from Belgium. 안드로프에서 왔구만. Antwerpen. 뭐, 정말. 안드로프는 거기 시장 나하고 좀 연계해 있었으니까 그 벨기크가 다이아몬드 시장이 이거란 말이야. 뭐? Tjoepie. En ik denk dat er al een paar Pieter op heeft, denk ik. En de toon blijft licht vandaag. De volgende stop is het presidentieel kapsalon en dat is de boete. Ik wil eigenlijk een kapsel, kan dat niet te luid zeggen, van de huidige leider. Maar dat mogen je niet vragen. Want dan denken ze dat je mee aan het lachen bent. Toch eens proberen. Amai. Stel hier, zeg. Hallo. Zo. Tinten. Prachtig. Nou, gewoon same. Ja? 가고 여기 가고 면도 앞 얼굴 면도 En bar. 면도 해줘요. 정보시켜 좀 해주십시오 해운대. 머리도 감겨줘야 되니까. Do you want to wash your hair? Yes. Yeah. 머리도 감겨. I have to do it. Yeah, you have to do it. Naar voren. Like this. Yeah. You put your head. Wat is dat voor een streep? Nice. Dat elke man zich hier verplicht moet laten knippen zoals de grote leider is een mythe. Maar de meisjes kennen zijn kapsel wel. Op professionele wijze word ik getransformeerd. Ik weet, ik heb er zelf om gevraagd, maar het resultaat is toch even schrikken. Meen je dat? It's not good. Oh my God, it's look very beautiful. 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 Very handsome, even more handsome. You like it? Yeah, I like it.
En dan word ik ook nog eens vakkundig geschoren. Of elke Noord-Koreaan zo in de watten wordt gelegd, betwijfel ik. Maar ik ben even te ontspannen om nog kritische vragen te stellen. Can she come and live with me in Belgium? Shave me every day. Amai. Wauw. Babyface. En gewoon een andere mens. En hoe zeker het? Goed? Mooi? You really like it? Yes. You're still laughing. You're still laughing with me. I like it. Allee, ze is content. De gidsen voelen zich vandaag bijzonder op hun gemak. Ze nemen me zelfs nog mee naar een typisch Noord-Koreaans restaurant. Helaas staat daar maar één ding op het menu. The stomach was gastric. Dog tripe or something. Yeah. Dog ribs. Ik weet niet, een stukje van de hond dat ik wil eten eigenlijk. Het is naar het schijnt populair bij buitenlandse toeristen, maar mij gaat het toch iets te ver. I can't eat that. Please try. Yeah, very nice. Dat gaat niet, hè? Ik kan dat niet opeten. Ik wil die soep proberen. Wat is dat? Patat gewoon. Ik proef nog van de soep, maar daar stopt het. Enough dog for me. Ik heb me juist gedaan. Dit was duidelijk de dag van het charme-offensief. Noord-Korea leek vandaag een beetje op een normaal land. Maar echt overtuigd ben ik toch niet. Pyongyang is trouwens Noord-Korea niet. Hier wonen enkel de geprivilegeerden en de trouwste volgers van het regime. Hele grote andere stukken van het land ga ik nooit te zien krijgen. Mijn laatste dag in de hoofdstad. Vandaag bezoek ik de Nationale Bibliotheek. Gebouwd ter ere van Kim Il-sung. De trots van Pyongyang met maar liefst 30 miljoen boeken. Waarvan 60% westerse, volgens de gidsen. Ik vraag me af welke boeken dat dan zijn. You have Belgian books? 찾아봅시다. 오케이? 맞습니까? 스펠링이? 맞는 것 같아. Yes, altogether 11 books. 11 books of Belgium. I'd like to see the cattle feeding and management. This book? Ja. 아랍으로 알아보고 요거 한번 보고 갈게. 이 책을 보았답니까? 그게 어디 있나? 11 Belgische boeken is niet veel, dus ik probeer het eens in het Engels. Can I type a writer? Yes, yes. Oh ja, Ernest Hemingway. Maar Hemingway is echt een probleem. 같은 책도 있나요? 꼭대기에? 찾아봐야 되는데 있을 수도 있고 없을 수도 있습니다. 저 자체도 3천만 부의 책들을 다 기억할 수 없단 말입니다. 그 책이 있는지 없는지. 올라가서 찾아봅시다. Let's go then to find out. Well, let's go and find out. Yes. Het Hemingway-boek zorgt duidelijk voor wat opschudding. Maar er is wel goed nieuws wat de Belgische boeken betreft. It's when you ordered. Cattle feeding and management. Een van onze bekendste Belgische werken. Ook interessant over dat hebben we gisteravond gegeten. Schmidhauser. Katzen. It's unbelievable. But you don't have an Ernest Hemingway book? Yeah. Yeah or no? No. We have no. Ik blijf toch aandringen en daar hadden ze niet echt op gerekend. 목록에서 없으면 안 나오면 없는 겁니다. 네. 아니 없는 거 없지 않습니까? 다른 사람한테 현실적으로. 물어보면 모르나? 다른 사람한테 어떻게 압니까? 그거를 컴퓨터가 더 정확하지. Okay? Let's search book in Let's search book. catalog. Okay, De discussie tussen de gidsen wordt heftiger en ik word meegenomen naar een andere computerzaal waar ik het nog eens kan proberen. Okay, please here. George Orwell niet.
Kafka 미안합니다. niet? 가서 신청할 수 있는 게 없습니다. 중개고사는? 그냥 갔으면 더 편안하겠습니다. 안 보고서. 안 보고서. 근데 이제 뭐 뭐가 안 물어봐서 이렇게 Can I 되는데. rent it out or can I see? 통화 좀 주십시오. 무슨 돌아가시면 좋겠네. 선생님 학습 동향이 좀 좋지 않습니다. 예, 갑시다. En net als ik mijn gidsen uit hun lijden wil verlossen, zegt Honey dat ze iets voor me heeft. Wauw. Alles, hè? Wat hebben ze? Old Man and the Sea. Prachtig boek. Het meest brave boek, denk ik, van Ernest Hemingway. Dus, maar ze hebben het wel. Geen idee waar dat boek plots vandaan kwam. Ik word trouwens vrij snel naar de muziekruimte gebracht. En daar heeft de mevrouw van de bibliotheek nog een verrassing voor mij. Dat hebben ze hier wel, zeg. Very good. Onwaarschijnlijk, hè? Dat hebben ze wel. This is good. Belgian music. You know this guy? To be honest, I don't know. Clouseau, Koen Wouters. He's the worst singer in Belgium. Worst singer. Meneer Wouters, u hebt het echt gemaakt. Echt waar. Ik zit in Noord-Korea en ze spelen hier. Daar gaat ze. Respect, vriend. Echt waar. Daar gaat ze in Noord-Korea. Ik vind het grappig, maar Lee, mijn gids, ziet er een stuk minder gelukkig uit. Het is de eerste keer dat ik zo rechtstreeks met het systeem bots. Als we even niet aan het filmen zijn, horen we door de microfoons dat zelfs de gidsen het oneens zijn met elkaar. I think they should understand this. DPRK people don't like Western countries' books. Also, yeah. That's not true. No, we don't like. Don't like. That's why we have no this kind of stupid books. That's not why you don't have those books. You don't have those books because it's not allowed. But we have to be honest about it. It's not that people don't like them. These are excellent books. All the books they searched for are classic books, which are very high quality. It's not that people don't like them, it's that they're not allowed. You have to give a real reason. You can't say something like that when people don't like it. Because anyone, if you say that to me, I will tell you that's not true. Of course that's not true. I told you it has to be honest, right? Are those books here? No, that's the truth. They're not here. You would find them in Beijing, you would find them everywhere else, but you don't find them here. And that's the truth. En zo uitgelaten als de sfeer gisteren was, zo stil is het tijdens de rit terug naar het hotel. De volgende dag heeft Simon een uitstap buiten Pyongyang voorzien. Sinds enkele jaren organiseert Koryo Tours ook een bezoek aan een paar steden aan de oostkust. Maar filmen is wel nog altijd erg moeilijk. Is there any restrictions on the way? Well, along the way, you're not allowed to film the entire drive for a slightly unknown reason. You're not allowed to film all the little villages and towns and so on. I mean, the reason given is that people there are not so familiar with foreigners, but that's the realities of filming here, is that you can't always film everything. Okay, let's go. Dit zijn dus de enige beelden van onze reis naar het oosten. Van onszelf in de bus. We filmen niet naar buiten. Terwijl we eigenlijk alleen maar kleine boerderijtjes en eenvoudige dorpjes tegenkomen. Niks om je voor te schamen, maar niet het beeld dat Noord-Korea wil uitstralen. Dit mag dan bijvoorbeeld weer wel. Na deze officiële begroeting word ik van fabriek naar fabriek gebracht. Hamhung is een van de grootste industriesteden van het land en dat tonen ze graag. Maar als ik vraag om eens een arbeider te spreken, is er weer een probleem. I'm not a political journalist. I just want to ask simple questions. Seems reasonable. Pas na lang aandringen krijg ik eindelijk iemand te spreken. Hi, my name is Tom. Hi, sir. How old is he? 지금 나이가 어떻게 됐습니까? 27. And how long do you work here? 얼마나 일했습니까 여기서? 여기서 한 25년 일했어요. And what do you do?
일 없어. 여기서 후방부 있습니다. How many hours in a week do you work? 한 주에 하루에 우리 8시간 일합니다. Can I ask him how much he earns in 1 month? 일 좀 많이 하는 달에는 한 5, 6만 원씩 나가고 그래도 10만 원씩 나갑니다. 50. 예. 50,000 to that's 60,000 Korean won. And how much is that in euro? 1,000? 1,000? Around 1,000? Simon, how much is 60,000 in euro? Less than 1,000. 60.000 won is volgens de huidige wisselkoers €300. En dat is meteen ook het einde van het gesprek. Op de rand van het fabrieksterrein vind ik een stripverhaal over een gestolen fiets dat heel veel duidelijk maakt. Dus het heet regret. Dus er is een mevrouw die heeft heel veel spijt. Want ze was naar de markt geweest en ze had daar iemand gezien. Die wou van deze 2 jongens een fiets kopen, maar we die fiets testen. En op een bepaald moment keken die 2 naar elkaar en die zeiden, oei, de fiets is weg. En de politie vraagt daarna, heb jij hier iemand gezien? En ze zegt nee. Dan zit ze bij de kapper en ze denkt, goh, daar heb ik eigenlijk wel spijt van. En wat gebeurt er? Diezelfde slechterik brandt haar huis af. En zij zit alleen thuis in haar verbrand huis. En heeft er heel veel spijt van. En nu heeft ze besloten om dat nooit meer te doen. En een rechtvaardig burger te zijn en altijd alles aan te geven. It's a social system of security. Would you do it? If you see something? Yeah, I do. Yeah? Sure. You go to the police? Go to the security office Of and course. declare? Yeah? Of course. Have you ever done it? Not yet. No. If I find something, and I do that. You will do that immediately. Oh, sure. Yeah. You wouldn't think it's none of my business. No, I never. I don't want to regret. Don't report me if you see me soon doing something bad. I try. Daarmee zit onze uitstap naar het oosten erop. Het stripverhaal heeft me nog maar eens duidelijk gemaakt hoe dit land werkt en waarom het zo moeilijk is om hier iets gedaan te krijgen. Dat ik 2 gidsen heb meegekregen is dan ook geen toeval. Ze moeten niet alleen mij, maar ook elkaar in de gaten houden. Terug in Pyongyang. Ja, dat was een leuk uitstapje. Hè? Morgen is onze laatste dag en dan gaan we naar Mount Baekdu. Dat is een berg. En de plaats waar Kim Il-sung, de eerste leider, de Japanners versloeg tijdens de Tweede Wereldoorlog. Dus je kunt je al voorstellen, dat is de heiligste plek voor de Noord-Koreanen. En voor mij wat minder, maar ze wilden absoluut dat we daar naartoe gingen. Dus we zullen wel zien. Mount Baekdu ligt in het noorden van het land, tegen de Chinese grens en heeft zelfs een eigen luchthaven. Na een uur vliegen zijn we er al. Alles staat hier in het teken van de grote leiders. Nog meer dan in de rest van Noord-Korea. Ik weet alvast wat dat weer betekent. Hier gaan we weer. Ja, sorry schat, ik weet dat ik voor u nooit geen bloemen koop. Dat is eigenlijk een schande. Voilà, alsjeblieft, jongen. 위대한 수령 김일성 동지를 경복하여 삼가 인사드리겠습니다. Ik krijg weer een nieuwe gids die me rondleidt op de site onderaan de berg. Feiten en fictie zijn hier moeilijk uit elkaar te houden. Hier zou bijvoorbeeld volgens de legende ook de tweede leider Kim Jong-il geboren zijn. Ondersteund door bizarre weerfenomenen. 그러니까 쌍무지개가 비끼고 2월 16일 날에 유달리도 날씨가 좋았답니다. 따스하고 2월 달에 우리 백두산 미령은 2월 달에 제일 추운 달이란 말입니다. Maar ik wil vooral weten wat mijn gids denkt over de heilige berg. 백두산에 올라가면 뭐라고 말해줘야 되니? 마음이 숭엄해지고 우리 수령님께서 이렇게 추운 곳에서 일제야 그때 항일무장 수행식에 이쪽들과 싸우시느라고 고생을 정말 많이 하셨구나 이런 생각도 들고 우리 장군 위대한 수령님께서 개척하신 주청명역을 대르려 끝까지 기승완성해 나갈 그런. What do you think I will find there? 글쎄 그런 입장에 서보면 또 어떻게 생각되는지 모르겠는데 어쨌든 이제
백두의 칼바람을 맞아보면 이제 우리 백두의 혁명 정신이 뭔가에 대해서도 알 수 있고 아주 그 복잡했던 머리가 고뜬해지기도 하고 하여튼 좀 그래. Thank you very much. Thank you very much for the explanation. Dat klinkt geweldig veelbelovend. Tijd om eindelijk Mount Pektu op te rijden. Eindelijk. Hoogtepunt van de reis. Vanmorgen om 6 uur opgestaan. 1 uur naar de luchthaven. 1 uur gevlogen. 3,5 uur naar hier gereden. En wat zien we? 0. We staan hier dus op de hoogste berg van Noord-Korea. Aan het hoogste kratermeer ter wereld. Ja? En het diepste kratermeer ter wereld. En bovendien de magische plek voor alle Koreanen. Noord- en Zuid-Koreanen. Je kunt je toch niet voorstellen. Zie je niks. Maar er is nog hoop. Simon kan onze vlucht verzetten en de volgende ochtend proberen we nog eens. De lucht ziet er alleszins stralend uit. Maar vlak voor de berg worden we tegengehouden. Om een of andere reden willen de officials ons niet meer doorlaten. Dat is toch onwaarschijnlijk. Dus we zijn om 5 uur vanmorgen opgestaan. We komen naar hier gereden. De lucht is perfect om de krater te filmen. En nu worden we hier weer gestopt en nu mogen we niet naar boven. Het is toch een onwaarschijnlijk land, hè. Maar dan gebeurt er iets wat ik niet verwacht had. Door de microfoons die nog openstaan, horen we hoe onze gidsen het voor ons opnemen. 오가서 좀 도와주십시오. 계속 걸어. 해보자를 받게 됐습니다. 우리가 지금. 도와주십시오. 아니 이렇게 마시고 나한테 무슨 뭐 안만 그래요? 무슨 나는 뭐 원래 좀 꼬야다고 지금 하는 문제 무슨 뭐 우리가 무슨 뭐 누가 사정한다고 되고 무슨 뭐 처리하라. 나한테 이 새끼야 밥 먹는데. 미안합니다. 식사하는데 이렇게 안 방에서 됐습니다. 하겠습니다. 우리 생각만 하다 나니까. 좀 도와주십시오. 기본이 이 사람들 우리나라 막 저기 백수산 찍자고 갔단 말입니다. 선전하자고 지금 한 건데. 선전하고 우리나라를 그다음에 위해서 저원이 나갔다고 이런 건데 좀. 백조 사람들은 또 이해못한단 말입니다. 야, 좀 도와주십시오, 지도모지. Het is hartverwarmend hoeveel moeite de gidsen voor ons doen. 원수님께서 이번에도 올해에도 3차례 말씀드렸습니다. 백두산 지금 무조건 개발하라고. 근데 그 일환으로 지금 하는 건데 이 사람들이 이 사람들은 학교에서 생각하면 이해못 나오나? 야 이거 이 나라에서 그래도 제일 그거 하는 걸 찍어가지고 소개선전 나갔더니 왜 이렇게 불편하게 노나 이런 식으로 그렇게 생각할 수 있단 말입니다. 그러니까 이런 주객관적 조건들을 좀 생각해서 지도동지가 아무래도 정치 책임자로서 좀 우리 도와주게 되면 진짜 있지 않겠습니다. En geloof het of niet, maar na een uur mogen we plots door. Thank you, Mr. Lee. Very good. Allee, eindelijk toch. Dus je ziet nog eens een duidelijk voorbeeld dat dat geen slechte wil is van onze gidsen. Absoluut niet, maar zij botsen ook gewoon constant op elke muur. Het blijkt een ongelooflijk mooie dag te zijn. Een religieuze ervaring zoals voor de Noord-Koreanen is het voor mij niet. Maar dat hoeven mijn gidsen na al die moeite niet te merken. Look at it. Yeah, very beautiful. It's unbelievable. Do you like it? Do I like it? I love it. You love it? Yeah, it's beautiful. Eindelijk. Het is een ongelooflijk zware reis geweest, zeker mentaal. Ik kan het eigenlijk niet laten om te zeggen dat deze hele reis mij eigenlijk een beetje triest stemt. Er is er geen politieke vrijheid, er is geen economische vrijheid. En er is vooral, en dat is heel erg, geen persoonlijke vrijheid. Wilt dat nu zeggen dat je daarvoor niet naar Noord-Korea moet komen? Ik vind van niet. Want ik denk door hier te komen als toerist, dat je deze mensen af en toe eens door onze ogen kunt laten kijken. Misschien, echt misschien, kan op die manier het systeem van binnenuit veranderd worden. Dat is echt mijn gevoel. Dus. Honey,
You've been a wonderful guide. Really. You talked us all the way through all checkpoints. You've been really, really kind to us. And I got a present for you. Thank you. Enjoy it. Mr. Lee. Sorry for all my hard questions. No. And thank you for all the good answers you gave. Yeah. You've been a wonderful guide, and foremost, you're a really good guy. So I give you one of our best Belgian beers. Oh. Okay? Voilà, ze. My friends. Ben ik nu veel wijzer geworden over de Noord-Koreanen? Dat is een andere vraag. Simon zei het al. Het is moeilijk om tot de waarheid door te dringen. Iedereen was vriendelijk, maar open, dat is iets anders. Maar wie weet, ooit, in andere tijden, kan ik mijn gidsen eens vragen wat ze echt vinden en echt denken. Je kunt nooit geloven wat ik zie. Dat is een vrouw van 70, soms 80 jaar oud, die elke dag hier tot 20 meter diep duiken. Toch een raar gevoel, hè?